Toen was het zwaffelen al bekend. Op de basisschool. Hebben ze zwaffelen anders vroeger? Bij ons in Ten Boer. Ja, in Friesland deden we aan knikkeren, maar in Groningen deden ze aan zwaffelen. Ja, maar ik denk wel dat het zwaffelen uit Groningen komt. Omdat ik het namelijk sowieso zoveel jaar eerder kende voordat het op het journaal was. Hij probeert uit te leggen hoe hij zijn piemel. Nee, hoe hij zijn schoonmoeder heeft leren kennen. Ja. Dat probeert hij uit te leggen. Dat probeert hij gewoon uit te leggen. On the way where we get from, you don't want to know. I played a place lager, whiskey scotch and all that stuff. But just rocking down the line, it ends in Donegal. Cut! Oh, it's very time, you are all part of me. I leave you with this song, coming I go to train is far. I say home is very friends time, you are all part of me. I leave you with this song, coming I go to train is far. Don't try to stay here. Hey, maar wij zijn zo begonnen met de muziek. Ik was vroeger straatmuzikant met die. We stonden gewoon op straat te spelen wat het leuk was. Je kunt met vrij, je reist rond. We sliepen in hangmatjes in het bos. Omdat het niks kost. We hadden een auto gekocht van 500 gulden toen. Ja. En we gingen gewoon op avontuur. We gingen gewoon kijken wat er gebeurde. Dat geldt voor William ook, straatmuzikanten. Gewoon om mensen te vermaken. Gewoon doen wat je leuk vindt. En dat andere mensen dat toevallig, dezelfde idioten die op YouTube klikken dus, dat toevallig leuk vinden en geld in je hoed gooien, dat is eigenlijk niet veel anders dan wat we nu doen. We doen toevallig iets wat we gewoon doen, omdat we het leuk vinden om te doen, waarvan we wel willen dat anderen het ook leuk vinden accepteren, maar daarvoor doen we het ook. Het is wel zo gemaakt en zo gedaan dat het natuurlijk leuk gevonden kan worden door anderen. Maar dat is ook een spelletje, dat is een beetje de communicatie. We willen gewoon iets doen wat communiceert. En dat is een beetje uit de hand gelopen, van straatmuziek naar wat we nou doen. En er is niet zoveel veranderd hoor. Maar je weet niet wat er gaat gebeuren en dat is leuk. Het publiek kennen we soms niet, Denemarken ook, Noord-Denemarken, geen idee wat het publiek is. Ja, nu weten we het. En het is net alsof het was hetzelfde als dat we in een dorp komen waar niemand ons kent. We gaan op straat staan, ineens staan er 50 mensen om je heen. Nou, whiplash. Als je een whiplash moet? We gaan op whiplash. Maar het is dus, wij gaan gewoon voor het onverwachte succes nog steeds. Want we weten, waar we nu heen gaan, weten we. Dat voelt een beetje als, kom eens. Oh, ja, dat voelt echt echt mooi. En Dave kan even voelen. Dit moet nog echt zijn. Ja. Oh ja, ook kneedbaar. Maar ik ook een Mentos. Of je begint Mentos in je broek. Hadden jullie eigenlijk een beetje een hekel aan elkaar? Nee, nou, we waren wel. We moesten met elkaar leren omgaan. We moesten wel met elkaar leren omgaan. Maar jullie hebben in dezelfde straat. Ja, maar dat hetzelfde huis. Hetzelfde huis, maar daar had er niks mee te maken. We zijn een beetje tegenpolen, toch wel. Behoorlijk. Ja, oké. Maar dan zijn we eigenlijk allemaal van elkaar. We zijn echt vier volledig verschillende mensen. Maar straatmuziek kan ook wel. Zo, ik respecteer er hartstikke wel. Ik deed er respect voor. Hè? Ik had er zelf geen zin in. Ik wou het altijd ook wel doen met zo'n drum op mijn rug voor. Het leek me hartstikke mooi. Dat is gewoon te lui voor om te doen. Het is heel vermoeiend. Ja, ik was gewoon te lui voor. Ja. Maar op straat hadden we niet zoveel met elkaar te maken. Dus ook hallo zeggen. Ik zou zeggen, ik deed altijd iets meer voor mijn succes dan William. Maar Willem ging vanzelf. Willem doet wat, oh leuk uur, geld. En ik moet echt moeite doen nou toen om mijn trommel, mijn rug en mijn armen en rambam en zo. En eindelijk na een half uur, geld. En wie had er nou het meeste geld in het? Dat weet ik niet. Dit is uiteindelijk hij. Nou, uiteindelijk zijn we samen muziek gaan maken. Dat ging ook goed. Dan verdienen we de helft. Ja, dat verdien je niet meer. Dat verdien je niet 2 keer zoveel. Nee. Want jij begon samen met Diep als Ruk en Pluk? Ruk en Pluk, ja. Gingen we de kroeg af in Groningen ook. Ook op straat, Ruk en Pluk. Waar komt het vandaan, Diep?
heb geen idee, hij heeft bedacht. Ja, maar dat Van Duik ook. Gewoon duidelijk. Ja, maar hij... Gewoon duidelijk. De eikeltjes Aldus Ronald. Ja, dat was in Italië. Dus we hebben nog cassettebandjes, de eikeltjes Aldus Ronald in Bardolino. Daar was ik met Diep. Met Erikje hadden we toen nog mee. Wie is Ronald dan? En Ronald was de barkeeper. Nee, de eigenaar. Dit moet Diep wel uitleggen. Diep weet wie Ronald is en de eikeltjes. Ronaldinho. Die weet dat. Als mijn baas, ik werkte in een café. Hartstikke zwart natuurlijk, was ik gewoon een goede vriend van me. Die heette Ronald. Max en ik zaten daar, hoe een naam bedenken. Hij zei me, Eikels. Het was het ontstaan, de eikeltjes Aldus Ronald. Nou, zo. Ja, Dat is de naam. ja. Dat weet je nog niet. Leuk hè? Klootjes vol. Ja, klootjesvolk. We zochten eigenlijk naar een naam zoals Rapalje. Eigenlijk zochten we naar een naam die de lading deed. We waren natuurlijk straatmuzikanten, schooiers, landlopers. Hè, dat had zo'n schooier, een landloper te gaan noemen. Mensen snapten het niet. Het publiek snapt dat soort namen niet. Die nemen het letterlijk en die denken, ja, klootjesvolk, maar als je zo heet dan kunnen jullie niet boeken, want zo'n naam, ja, dat is net zoiets als een band die gratis bier heet. Dat bestaat ook, hè? Ja? Gratis bier. Als je dat heel goed op een poster zet, ja, ja, komen wel veel mensen. Ja. Bij klootjesvolk dus niet. Nee, precies. Maar Ja. dit was allemaal nog samen met Diep. Jullie hebben gewoon onder meerdere namen geprobeerd. Oh, dat wat leuk is, ik had een duo met Diep en dat heette toen al Rapalje. Oké. En toen had ik een duo met William. En dat hebben we toen gewoon, voor het gemak, hebben we gewoon vertaald in het Engels, Rakish genoemd. Ongeveer hetzelfde logo, dus dat we met z'n tweeën ook optredens konden doen met een naam. Ja, hetzelfde logo bij, hè? Ja, een goede naam toch, Rakish. Wist jij dat ook, Diep? Ja, ik kom nog wel wat achter. Ik heb ook gezegd, dat Hij gaat zag natuurlijk zo posters niet, hè? in Groningen. Ik vond die al verdacht. Ja, ik vond het heel verdacht. Dat was de eerste ruzie. Nee hoor, ik vond het wel grappig, maar... We kunnen dat komt gewoon dat ik in Oldenburg al in de café speelde en op straat speelde. Die was jaloers, dat was het. En Marcel, En waarom heb je daar een bal in gekozen, die Rekies? Dat we een nee, ik er zo niet bij staan, ik wou er toch niks mee te maken Hun hadden hebben. Rapalje, jullie hadden Rekies. Waarom heb je dan, hij wou erbij, waarom heb je dan Rapalje genomen? Rekies. Omdat we Nederlanders zijn, omdat we... En we hadden al een cassettebandje. En internationale roem en faam. Maar ik ben hem niet hoor. Ik ben helemaal alleen maar gehouden. Dat is gewoon een heel ander leven. Dit is ook prettig, maar... Ja, het is veel geregelder hè. We hadden vroeger hadden we niet een auto waarvan we überhaupt wisten dat we aankwamen. Dat is begonnen dan mee. We hebben nou een luxe dure bus die uiteindelijk altijd wel moet halen, wat ook niet altijd lukt, maar waarvan je het verwacht. Ja. En vroeger hadden we een auto waarvan we niet eens verwachten dat we ergens überhaupt aankwamen. Dat was altijd wel, alles was mazzel. Oh, we hebben het weer gehaald. Oh, het lukt. Oh, er is publiek. Goh, wat leuk. En alles was een verrassing. En nu is het, oh jee, er is geen publiek. Nou hebben we een probleem met z'n allen. Het is geen groot probleem, maar het is wel lastig. Ja. Als je 500 mensen verwacht en er staan maar 50 mensen voor je neus, is dat wel wat onhandig. Ja. En vroeger verwachten we nog geen 5 mensen en dan staan er ook 50 mensen voor je neus. En dat is nog meevallen. Dat is wat er wel een beetje veranderd is in al die jaren. Ja, we hebben ook nog die verduisterde ramen, dat helpt ook Wat niet. contrast, hè? Even een blikje bier, de ander een ijsje. Ja, nou ja, kijk. Het is gewoon verschillend karakter. Maar ik heb een beetje weer het karakter van Eskimo. Ik heb ijs nodig. Dat blijkt. Nee, denk je dat de Eskimo's veel ijs eten? Ja, die zijn er dol op. Ja, nee, die zijn er dol op. Ja. Die Kunnen de die hele anders? dag door gek worden daarvan. Die blijven maar ijs vreten. Ik ben nog niet eens een keer een stukje zeehondenvlees. Hé, nee man, ijs, ijsko. Aan mijn ijskoop, man. Dozers. Lekker gemaakt een stukje walvis doen ze niet voor, hoor. Nee, absoluut niet. Ja, als je er ijs van maakt, oké. Maar Denken jullie trouwens dat er ooit een moment is dat je stopt? ik was altijd nog door te gaan tot ik er weer omviel. Toch wel? Ja. Ik zou niet weten waarom ze stoppen. Een rollatortje? Ja, geeft toch niks. Veel stak je er een die gaat. Ik heb wel eens een voorproefje gehad, dat viel er ook op. Ook een podium, maar dat was meer van de alcohol. En toen heb je nog wel betaald gekregen?
Ja. Ja. Mensen vinden het leuk, joh. Ik zat het wel bij de hoor. We hebben het wel een beetje veranderd, zoals je ziet. Meisje, geen biertje. Ja, dat is toch wel, ja. Misschien wordt voor jou tijd om te stoppen, joh, misschien wordt het oud. Want jij bent te oud. I took a stroll on the old long walk on the day Peekaboo Centrum. A nice soft day and I asked you friend, what's a fella to do? If her hair was black and her eyes were blue. And I took her down and I gave her the world. Down the Softail prom with a Galway girl. Dat is een soort, bijna geheim. Als je kijkt naar William, Diep, Marcel en ik, wij zijn 4 zo verschillend, dat komt niet eens bij elkaar in de buurt. Ja. Met hoe je bent. En je kan iedereen zo'n beetje ontleden, maar het is, als je die 4 buiten zijn, denk ik, hoe kunnen die nou zo'n vriendschappelijke band hebben? Ja. Want dat is, ze hebben geen, alleen de muziek is de klik ook, maar we zijn echt heel verschillend. Allemaal verschillende achtergronden en dan is het gewoon zo van, als er ook iets is, dan wordt het ook letterlijk gezegd. We zijn allemaal best direct. Is dat iets Gronings ook? Gewoon van recht voor zijn raap? Ja, maar zo doe je dat, denk ik. Ja, ik heb dat nooit anders... Ik had het net over jou. Wat is het geheim dat wij zo bij elkaar blijven? En, ik ben heimelijk verliefd op je. Vertel nou maar eens gewoon hoe jij alle hotelkamerdeuren hebt verwisseld. Dat is, dat geeft een betere illustratie van jouw zoon. Bij het bed ligt er een deur op mijn bed. Zit die gek van de hele gang op een hotel alle deuren eruit te halen en daarna te bedenken in welke willekeurige volgorde ga ik ze terugzetten. Dat ze hun kamernummers niet meer kunnen vinden. Ik weet zeker als ze terugkomen in het hotel dat het nog steeds zo is. We zijn ook wel eens in een doedelzak spelen in een winkelwagentje een hotel binnengekomen. Werd ook niet door iedereen. 4 uur s'nachts. Die planten. William weet nog wel. William, kom eens. Münster in het hotel. Daar was ik niet bij. Daar was toen niet bij. Hij was wel daarbij. Hij rent zo. Hij was lichamelijk aanwezig. Hij rent het hotel in, smoordronk. Dit is onze kamer. Nee, David, dit is onze kamer. Jawel, dit is onze kamer, dit is onze kamer. Nee, David, wel. Gewoon de kamer op, loopt daar naar binnen. Ligt iemand in bed. Hallo, hallo. Die man lag gewoon te slapen in zijn bed, man. Gewoon met zijn vrouw naast hem. Nou, die man die werd langzaam wakker. Ik had gelukkig op tijd die hotelkamer uit. Maar... Nou, zwaffelen. En toen was het helemaal hype. En het werd ook in het woordenboek opgenomen, zwaffelen. Maar 5 jaar daarvoor, ik praat nu over 10 jaar geleden, was zwaffelen, bestond al. Want bij ons op school was zwaffelen er ook al. Is het anders, op de basisschool. Hebben ze zwaffelden anders vroeger? Bij ons in Ten Boer. Ja, in Friesland deden we aan knikkeren, maar in Groningen deden ze aan zwaffelen. Ik denk wel dat het zwaffelen uit Groningen komt. Omdat ik het namelijk sowieso zoveel jaar eerder kende voordat het op het journaal was. Hij probeert uit te leggen hoe hij zijn licht, hoor. Piemel. Nee, hoe hij zijn schoonmoeder heeft leren kennen. Ja. Daar probeert hij uit te leggen. Daar probeert hij gewoon uit te leggen. Nou moet je even vertellen. Oké, dat is ook zo. Eerste keer bij Mariekes moeder. Ja. Waarom gebeurde dat? Ja, dat was op een Sinterklaasfeest. Nou, de hele kamer zit vol met het Sinterklaasfeest. Ja, ik moest cadeautjes kopen. Hartstikke leuk. Helemaal vol. En ik kom daar in die kamer binnen. En ik dacht, ik kwam veel later van de optreden. Ik denk, Sinterklaaspak aan.
En ik kom dus voor het eerst haar moeder zo'n beetje tegen. Ik herken haar ook niet zo direct, hè. Ik bedoel, het is de eerste keer ongeveer. En ik kom die binnen, ik zeg tegen mijn vriendin toen, ik zei zet even een muziekje op als ik binnenkom, Sinterklaas pakket. Dus ik kom binnen, en begin te dansen. En ik toen de cape open, bam, zo tegen haar moeders gezicht. Bam, en ik swaffel die moeder. Nou, zo ging dat dus. Ik voorspel nu alvast even op film dat ik morgenochtend een bedelende David krijg. Of van beter gaan we dit... Ja, vind je trouwens nog dat ene momentje van 11 tot half 3 nog even eruit halen? It was a bright March morning, I bid Leans adieu. And I took road to Jackson. Goedemorgen. David. Goedemorgen, Diep. Ja zeg, ik moet niet zo van me komen natuurlijk. Hallo. Wij werken met wekkers. Anders was het niet meer onverwacht natuurlijk. Hebben jullie goed geslapen, jongens? Ja, maar nee, dat nog niet. We zijn nog niet klaar. Even wachten. Wij mogen nog een kwartiertje. Daarom. En dan bepalen wij of we goed geslapen hebben. Oké. Ik dacht, ik kom David uit zijn bed trimmen. Ja, die zit in een luxe badkuiper op het moment. Ah, jammer. Ja, lekker slapen? Ik heb heerlijk geslapen, ik weet er niks meer van, het zal wel goed zijn. Kijk eens. Goedemorgen. Zijn ochtendkilt al aan. Ja. Ja, ik zal even lekker in ons bad. Ja, was lekker? Ja, we hebben een bad. Kijk eens. Ja. Awesome. Dus voel je je lekker? ik voel me lekker. Ja? Ik ben extra vroeg opgestaan hiervoor. Kijk Maar dit was wel het moment. Kijk, we gaan vanavond weer lekker op stap. Morgen dan moeten we nog eerder uit bed. Ja. En deze ochtend kun je gewoon lekker uitslapen eigenlijk. Dus dan kun je gewoon even daar even een kwartiertje, half uurtje eerder opstaan. En dan gewoon lekker in het bad. Welkom op het NPS. Ja. Tadaa! En hebben we gekregen. Dan konden dat al die Duitse mensen hier. Maar wat zit erin dan? En ik heb nog wat gekregen van 2 kleine kinderen. Ja, ik weet het ook niet precies. Er zat ook een moeder bij, maar ja, ook een vader. Of ik deze vanavond aan wil doen tijdens de optreden. Kijk, Virginia, Lefke, Jackie. Zij en die man dan? Nou, voor mij heeft hij er niet bij opgeschreven. Misschien dacht ik, schrijf liever niet op de eerste. Ja. Maar wat Ja. zit er in het pakket dan? Ja. Dat heb ik net niet helemaal opgevangen. Chocolaatjes. Geen idee eigenlijk. En het is wel je blauwe shotten. Dat is wel lekker. Olijfjes. En dat of heb je zo. gewoon zomaar gekregen? Nou, ik was het eigenlijk weer vergeten. Maar ik was nog jarig geweest. Vorige week was dat. Toch? Ja, vorige week. Dus nou, dat kreeg ik deze. Ja, ik vond het wel grappig. Kom weer met zoekpakketten. Ja, het ziet er echt heel leuk uit. En ben je nou teleurgesteld dat jij niks gekregen hebt? Nee hoor, ik ben er heel blij om. Wat moet ik met die rommel? Chocolade eet ik helemaal niet. Er moet er even een versterker omgebouwd worden. Oh, dat is ook goed hoor. Anders hebben we Geen tijd meer. kanaaltje te weinig. Oh, en ik heb ook geen stroom. David. Dan kun je gewoon vanaf één kant staan, haak je de ene in en de andere leg je daar erbij in. Maar daar heb je dus wel een ladder bij nodig. Prioriteit Of nummer als je een 1 wat nou heel mislukt touwtje is. hebt, maar dat is Wat? wel Kies heel me aan. Ik heb nog geen batterij. Oh, lekker. Die zijn hem leeggelopen, omdat namelijk de laatste keer de stroom er al af was. De eerste altijd kist aan, maar nu heb ik geen stroom. Nou weet ik niet of ik het moet doen.
Nee, ze zijn allebei leeg. Ze zijn allebei leeggelopen. Als daar geen stroom op zit, dan kan ik nu niks doen. Nou, pauze. Eigenlijk direct als ik uit de bespreking kom, podium op soundchecken. Dan moet dat. Moet je doen. Ja, nee. Dus, het podium is niet klaar. Het is aangesloten. Dat kan niet zo. Wat moet je nou doen dan? Ja, ik kan er niks oplossen. Ik moet gewoon leuk spelen. Als dingen om me heen niet goed geregeld worden, ik kan allemaal niet meer oppakken hoor. Nee, dat snap ik. Het heeft geen zin. Wat zeg je? Is die erg boos? Ja, teleurgesteld is die. Ja? Ja, ik ook. Waarom? Nou, we willen goed geluid hebben. En dan hebben we het even niet. Maar hoe komt dat aan? Ja, dat weten we nog niet. Is dat jullie eigen schuld? Nee. Dat is de schuld van de techniek die het geluidsinstallatie heeft opgebouwd natuurlijk. Tenminste, dat zou kunnen. Het kan ook onze schuld zijn. We gaan het uitzoeken. Ja. En we hebben een heerlijke cake gekregen. Alweer? Ja. Maar deze is voor de hele band, omdat ze onze band zo leuk vindt. Jeetje, dat jullie allemaal nog zo dun zijn. Je zou je kunnen afvragen, maar... Maar nog een stukje. Het is zeg maar als een soort sport op podium, hè? Ja, precies. Maar heb je op het terrein gezien hoe groot het is? Nou, we lopen minstens 10 keer heen en weer. Dus we hebben echt gigantische beenspieren. Dat kun je ook wel zien. Huh? Mooi hoor. Kuiten. Had je er net even de pest in? Waarin? Liep het niet zoals je wilde? Ja, dan ben je een tijdje weg, dan kom je terug. Het is niet helemaal zoals het verwacht is. Dan hebben we geen uitgebreide zangtrip kunnen doen. Maar Marcel, ik heb het al even met Maat en de rustig even over. De bus was niet helemaal uitgeladen. We hadden de volgende keer gewoon helemaal de bus uitladen. We hebben dat al even besproken. We hebben dat even besproken. En het is nou afrond voor de volgende keer. Goed zo. We moeten nou even omgekleden, want de tijd drinkt een beetje volgens mij. Nou, oké. Doe het weer. Dat is goed. Heb ik gedronken, vandaag drinkt de tijd. Ga je even omkleden. Oh. We wilden eigenlijk gewoon zo'n pak hebben, zo'n kiltpak. Van met ritsluiting achterin, zo. Voor het gemak. Met schoenen alles erin, kousen. Dat gaat nou gebeuren, de kills. En dit is, hebben ze al vermeld dat die stof speciaal voor ons geweven is? Nee. Het is speciaal zijn eigen clan ook. Ja? De Diep heeft het ontwerp gemaakt. De clan zit in de vorm van de ruit, niet in de kleur. Oké. En dit is de McTrash Can. McTrash Clan. McTrash Can. McTrash Can Clan. Verschil moet er zijn. Hoofdman. Die heeft die rol gespeeld in The Gladiator. Oh ja? Als Swanman. Wat zei je? What did you said mention in the film The Gladiator when you came out of the wood with that? Ziek voor Bistehunia. Ziek voor Bistehunia. Perfecte Bistehunia. When you fight the dirty dogs, you're all going to die like dogs. With the severed head in my hand. But I've calmed down a lot now. You sometimes give me a kiss. It's okay. Zo, nou, dat zit. En nu? Nou, de rokken eraan, hè? Alleen het rokje nog aan? Ja, kijk, we hebben het er. En dan daarna nog het allerbelangrijkste. Oh, nee. Hop. Hier op extern 2, ja. Zo, hop. Oh, dat gaat best snel. Op zijn echt schot gaat het moeilijker, want dan moet je dat ding inplooien, je moet erin gaan liggen. En, We zijn nu ongeveer, wat is het, 20 minuten voor een optreden? Ja, moet wel even een beetje opschieten nou, ja. Beetje voormaken. Oh shit, we hebben nog één banner hier. Nee, ik heb hem. Anders zakt hij af. Waar is nou? Oh ja, het belangrijkste. Hop. Kijk, daar gaat hij. Ik vroeg het maar al. Nee, kijk, hè? Het bewijs. Zag ik nou dat jij... volgens mij heb jij je onderbroekje er nog niet al uitgehaald, David? Oh, toch wel. Ja. Dat gaat nog even voor. Ik ben al bezig met de setlist hoor. Je bent al bezig met de setlist? Maar ik heb nou een papiertje nodig. Zoals elke Waar is week. een ratje eigenlijk? Ja, die is stuk. Wat een ketting. Maar ik heb me laten vertellen dat jij het op allerlei
originele manieren doet. Ja, ik zoek gewoon wat, want ik heb namelijk nou wel even op de computer maken nou even een setlistje wat. Ik mis een momentje. Oh nee, dat trekt maar weer aan. Moet je proberen te doen. Het is wel leuk om hier achterop te doen. Dan kunnen kinderen hem later weer inkleuren. Ja, dan geven we de setlist weg aan het eind. Ja, maar het is meestal zo dat ik niks kan vinden. Toevallig ligt er nu een papiertje, maar dit is de eerste setlist. We moeten er nog 8 in de aankomende dagen. Kijk. En papier is er gewoon niet. Nee, dat kun je niet meenemen blijkbaar. Dus, ja. Het past niet meer in de bus. Er past geen velletje papier bij, dat is het probleem. Nee. Ik ga anders een velletje papier meegenomen, ja, past niet. Blijkbaar. Nou, we zijn bijna zover. Het is ik denk nog een kwartiertje voordat we moeten spelen. Ja. Dan pak ik mijn instrumenten en dat duurt ook even. En dan nog even een setlistje. Nou, dan hebben we dat precies denk ik 1 minuut nadat we beginnen hebben we dat wel klaar. Geregeld. Hij staat er al. Heel gemist. We haben gerade gesehen, dass William der Abfallmann ist. Ja, wir sind sehr sauber. Wir sind sehr William aangekondigd en staat nog rustig. sauber organisiert hinter der Bühne. Und William guckt auch für uns. Und wie ihr seht, haben wir auch ein Kamerateam dabei. Lasst euch nicht ablenken. Komm, wir gaan op. Auch nicht von diese Kameras, die hier neben die Seiten sind. Das ist für ein Dokumentär über Napoleon, wo wir irgendwann, wenn es fertig ist, euch mehr Informationen übergeben werden. Und es kann sein, dass wenn man neben jemand anders sitzt, dass man keine Ahnung hat, was die Person sagt, also was sie spricht. Das ist eine komische Sprache, das heißt Niederländisch. Es gibt nämlich viele Niederländer heute aus den Musikern, Techniker, Kamerateam. Und das ist keine Halskrankheit, das ist eine Sprache. Dan weiß je dat. 2 uur alle bands beginnen door te spelen. Ja, het is leven koning. Ja, zo. Ik moet je aanzetten, die zenders. D van Willem. Wilhelm. En het eerste nummer moet hij ook nog zingen ook nog. En spelen. Nee, ik heb nog niet gestemd man. Wie? Ja, die camera's die houden me al op joh. Ook maar eens stil. Dat heb ik natuurlijk zo niet gestemd. Wij zijn natuurlijk überhaupt. Ik moet nog gestemd worden. Maar we kunnen überhaupt. Dat lukt zeker met de camera. Ik wel? Ja. Zo, daar is nog weer ja. Dat is de William. Maar het is wel waar, podium hier man. Die is allemaal droog hier. William, wir sind auf mit Stampfen jetzt. Ist das Lass mal hören. Dat komt dat die camera's met de hele tijd afhouden. William hat gesagt, er wird abgelenkt von Kameras, die ihm die Durchgang belämmen. Aber William ist so kamerageil, dass er hat gerade eine riesen Striptease-Show hinter auf die Bühne gegeben, wo er gefilmt wurde, wie er sich erst ganz ausgezogen, dann wieder zurück angezogen hat mit einem Knickern. Ja, das könnt ihr jetzt nicht sehen, aber das kommt alles noch. Alles wird auch ausgestrahlt und es gibt keinen Moment, wo es uns peinlich ist. Das ist auch ein bisschen das Problem, was wir meisten haben. Wir kennen keine peinliche Momente oder Sachen. Nur dat was snel, hè? Und Facebook haben wir so Dat is gewoon rock'n'roll, maar hoeft niet zo goed geschreven zijn. Wo wir gedacht haben, es gibt.
passing through. Come on, sing it up. And yes, help me sing this little lyric and clap your hands cheering. I don't see all the hands of you, don't be shy. There's only 4 people looking at a few hundred. And clap your hands and say, oh, it's very fresh. You are all mine. Right to the back there. I'll leave you with a song. I'm coming, I'm going. Say, oh, it's very fresh. You are all mine. I'll leave you with this song. I'm coming, I'm going. It's very fresh. Deze man, kom maar even mee. Oh. Ja, nu? Ja, kom je af. William. Ben je net klaar? Moet je gelijk weer op de foto? Ja, dan moet je meteen mooi zijn. Ja. Ja, lukt niet. Ja, jammer dan. Photoshoppen wordt dat, denk ik. Dat speelde best wel lekker, maar dat was niet. Ik kon niet in het ritme komen. Ja, maar weet je, het komt William. Dan ga jou. Nou ja, maar als ik te laat op het podium kom zelf, heb ik dat gevoel ook. Als je gewoon, stond voor je gevoel. Ja, wie was er niet klaar te spelen? Hallo, hallo! Even wachten hoor, dat is niet goed. Bent u aan het filmen? Bent u aan het filmen? Even censuur. Ik heb soms wel even een moment en dan mis je gewoon een halve minuut. Neem ze even dat is mee, vaak hoor. als je ergens een half minuut laat mee begint. Heel mee is beter zo. Is beter zo. Laten we het helemaal op tijd doen. Is beter. Hij hoort er ook bij, jongens. Af en toe moet er even een momentje zijn. Nee, dat kan niet hoor. Bij ons niet hoor. Zijn wij niet hè? Niet zo? Ja. Ja, ik ga er nog even een ladder voorbij. Zo, sorry hoor. Hij is die ladder zat. Never mind the straits, 'cause I'll always be your friend until it ends. Dit is gewoon de ideale baan voor die. Dit is voor mij de ideale baan. Ik vroeg gisteren ook van wanneer ga je stoppen? Nooit. Goed door. Onderhand. Dit is perfect. Ik zou nooit iets anders willen. Nee. En jij bent begonnen als symfonische rockmuzikant. Klopt. Ja, als toetsenist. Ja? Ja. Maar hoe ging dat dan? Ja, dan componeer je eigen muziek. Dat is hartstikke leuk. Het is echt een leuk beetje. Ja, hartstikke leuk, maar het is gewoon amateur. De gezelligheid. Heeft eigenlijk weinig mee te maken dat ik nu nog steeds muzikant ben. Ja? Maar hoe kwam de overstap dan? Ja, er was geen overstap, dat beetje, dat hield gewoon een keer op te bestaan. Toen kwam ik in een cafeetje te werken, toen ik Marcel tegengekomen. Dat was per toeval, die kwam binnen en ik dacht, god, ziet die jongen er saai uit. Dus ik zei, zo, je bent zeker muzikant? Ja, zegt hij. Daarna staat de piano. Hij begint achter de piano begint te spelen en te zingen en dat was steen goed. Dus ik zei, nou, je bent aangenomen, ja, waarvoor dan? Zei hij, ja, dat doe ik nog niet. Ja, dat was er een bal. Dat was begonnen. Puur toeval. Dat zijn drakeneieren. Ja. Dank je. Ja, dat is voor jullie. Maar ze zijn echt... Ja, dan moeten we ook even wachten. Net als de koffie, 10 minuten. Nou, wat gaan we in die 10 minuten doen? Zullen we een whiskytje nemen?
Hallo. Ja, bei dir. Ja, wir wollen einen Whisky probieren. Ein Whisky probieren? Ja. Wollt ihr von eurer Flasche was haben? Zullen we dat machen we? Ja. Rapal heeft eigen whisky. Rapal heeft zijn eigen whiskysoort uitgezocht. Glenmorangie, 18 jaar. Ja. Ah, we kijken. Kijk. Mooi hè? Echt prachtig. Rijk zijn het. Drei schönes Whisky. Wir laufen hier auch ganz lang. Die is voor jou. Onze cameraman. Jeweils 4,50 €, dat is 9 €. Deze is voor mij. Slansje. Ja. Proost. Ping. Hallo. Dit blijft lekker. Ja. Het gaat om het goudgele goedje. Nou zie ik altijd heel veel eigenlijk smachtende vrouwen achter jullie aanrennen en klaarstaan voor jullie. Ja, dat komt er zo mooi zijn, hè? Ja, dat zal het zijn. Ik denk het, ja. Maar is die verleiding wel zo groot? Of, Nou ja, ja, soms wel, ja. Ja, dat klopt. Soms kun je hele leuke mensen door oplopen, laat ik het zo zeggen. Ja, kan ik me voorstellen, want het is echt wel eens opdringerig. Ja, als ze opdringerig zijn is het minder leuk hoor. Ja? Maar meestal gaat het om hele leuke manier. Ook wel eens een soort stalkers gehad? Helaas wel, ja. Ja? Ja. Oh, wil je daar iets over vertellen? Ja, dat is helemaal niet zo grappig hoor. Nee, maar... Ik krijg allemaal brieven en zo met zonder dreigement in dat ze zich van kant wil maken. En, ja, dat is allemaal niet zo grappig. Ik heb het al ook bewaard hoor, vooral van één man, dat was echt heel extreem. Ik denk iets van 20 brieven van heb gehad, maar daar waren ook allemaal 20 kantjes. Oh, met gedichten, tekeningen en foto's en weet ik veel wat allemaal. Maar wat wilden ze dan? Mij? Jou? Ja. Oké. Maar je hebt nooit geantwoord? Ik heb nooit gehad. Nee, mensen die dat soort dingen doen, nee. Maar er zijn ook mensen die gewoon de muziek leuk vinden en ons gewoon aardig vinden. En terecht? Ja. Komt dat omdat jullie ook zo aardig zijn, denk je zo? Ik vind van wel, ja. Ja, we zijn ook echt heel aardig, want nou ja, het klinkt natuurlijk een beetje stom dat zo te zeggen. Ja. Maar we blijven onszelf en we geven ons ook graag in het publiek. Het is niet dat wij ons uit de hoogte voordoen en in de backstage zetten, champagne drinken en de taps moet daar blijven. Nee, we gaan er gewoon lekker tussenin. En dat is gewoon gezellig. En ik moet eerlijk zeggen, ik zou het niet anders willen. Want het is een van de grootste, belangrijkste, leuke dingen van muzikant zijn. Het publiek. Dat moet niet alleen op een afstand zijn, het moet juist dichtbij zijn. Dat is leuk. Ik vind het publiek leuk, vinden wij leuk. En ja, daar krijg je een hele leuke verstandhouding. De doedelzak met vlammen. Let niet op de kwaliteit. Want ja, er moet nog een keertje, hè, in de toekomst gaan we dit nog verbeteren. En dan met die plakketjes en zo. Maar het is maar gas. We hebben hier een klein gasflesje. Die koppelen aan deze grote. Het is gewoon campinggas of wat je een kacheltje mee aanzet thuis. Nou ja, thuis op de camping. Klaar is Kees. De doedelzak is bijna opgeladen. Deze nog even aan de constructie die we hebben gemaakt. Heb je dit zelf ontworpen? En samen met mijn overbuurman, die heeft een motorzaak en daar ben ik dan aan het knutselen geweest. Samen met hem. Nou, en nou, ik hoef hem alleen maar open te zetten. Ik zet hem hiermee open en druk het gas in en de grote vlammen komen eruit. Ik ben niet bang dat er een keer een vlam uit het verkeerde pijpje komt, of bij langs je haar of zo? Nee, mijn haar heeft al een keer in de fik gestaan, dus... Oh ja? Oh. Maar het is wel zo, eerlijk is eerlijk. Ik loop maar even mee. Certificaat, training, kleine plusmiddelen. We zijn wel met onze veiligheid bezig. Dus dat is echt iets, ook Zijn BMW. gecertificeerd? Ja, wij zijn gecertificeerd. En dan mag je gewoon van alles in de hand steken? Ja, gecertificeerde prutsers. Ja.
Wat wel leuk is om te zien, is onze gituki. Dus als je dan kijkt, zie je dat hij de rand van de gitaar loopt daar ineens weg. Hier was vroeger zat hij een bol aan zo. Ze hebben gewoon een decoupeerzaag gepakt, die heeft roots afgezaagd en daar nieuw materiaal op geplakt. En dan heeft het een andere vorm, vonden we leuk, noemen we gituki. En er zit één trucje bij, er zit namelijk een bassnaar op. En dat is de bastoon die je hoort bij de optredens van Rapalje, die het geluid wat effectiever en voller maken. Maar het was eerst een gitaar? Het was een gitaar, ja. En dit is een echte bouzouki. En deze is zo gebouwd. Maar ook weer met de basnaar erop, om het heeft dezelfde stemming. Is hier wat ermee aan de hand, dan pakken we die. Is daar met de hand, pakken we die. Willem heeft zijn eigen, ik heb mijn eigen. Maar we hebben altijd een backup hierin. Dit is een autosticker, er zitten kleine gaatjes in. Het laat dus niet alleen licht door in de auto, het laat ook geluid door bij een luidspreker, zijn we achtergekomen. Dus daar komt ons geluid op het podium uit. We hebben dus geen dopjes, geen in-ears, maar het geluid komt hieruit. En dan horen we op het podium de hele mix van het hele geluid en kunnen we lopen waar we willen. Dat is onze luidsprekertoren, daar komt het geluid uit. En dat is ook een eigen ontwerp van mijzelf. Ik heb die dingen ontwikkeld, gebouwd en ook ingesteld zodat het geluid van de twee onderste luidsprekers, van deze twee luidsprekers, het laag gaat naar voren en aan de achterkant zit ook een luidspreker naar achteren toe. Die zorgt ervoor dat we een anti-geluid naar de achterkant hebben, zodat het op het podium en achter het podium het geluid weg is. Deze markten spelen alle bands op deze podia over mijn geluidssysteem. En het is ook wel zo gemaakt dat die bands ook tevreden zijn met het systeem. Het is niet alleen maar de Rapalje geluid, maar we hebben er vooral voor gezorgd dat het zo goed mogelijk werkt voor alle bands die hier spelen, naar tevredenheid. We luisteren ook veel naar bands, we vragen ook, is het oké? Wat wil je nog anders? Wat wil je beter? En eigenlijk ben ik zowel muzikant als ook geluidstechnicus. Dus ik kan weten wat er in de hoofden van de muzikanten allemaal speelt. Wij houden hier qua muziekinstrumenten, qua zang en qua microfonie houden we van absolute simpelheid. Het moet zo simpel mogelijk zijn, eenvoudige muziekinstrumentjes, niet te veel poeha, gedoe en gezeur. Het moet zo direct mogelijk en het hele systeem is eigenlijk simpel, maar met hele goede materialen. Ja. En dat vinden wij belangrijk. Dit is werkelijk oorspronkelijk een theekist. Dit is echt gewoon rommel. Vroeger hadden we gewoon letterlijk een theekist. Deze wat steviger, omdat het dan niet kapot gaat. Maar het bovenblad is net zo slap en net zo brak en net zo goedkoop hout als een theekist. Dus er is al helemaal niks voor. Dit is gewoon een stuk nylondraad is dit. Dan kun je van grasmaaiers en zo heb je van een nylondraad. Vroeger hadden we staalkabel, een stuk touw, maar dat brak allemaal makkelijk. En dit is heel glad. Dit is gewoon nylondraad. Ja, wow. Het maakt niet uit waar het vandaan. We hebben ook wel darmen en kunstdarmen van contrabassen gebruikt. Maar dat maakt allemaal helemaal niet uit. We moeten dezelfde de goede dikte hebben. En dit is het is geen bezemsteel. Want bezemsteel is iets korter. Dit is een schoffelsteel. Dat maakt niet uit en dan kun je dan... Wauw, klinkt nu wel mooi. En daaraan heb ik heb een smeedcursus gehad en dan heb ik dit ding in elkaar gesmeed bij de smeedcursus. Dit is ook een teken van een van onze cd's. Ace of Spades. Oh. Heavy metal. Nee? Ja. Ace of Spades. Maar we nemen dit ook gewoon eens op in de studio zoals het is. Maar de geluidsinstallatie heeft het zwaar met het geluid van deze bas. We hebben heel wat menige luidspreker opgeblazen. Het optreden zit erop en nu gaan we een kroegentocht doen over het festivalterrein. Waarom zou ik kroegentocht gaan? Maar kijk, Masha, Slovenië. Hallo, hallo. Sowieso soll ich mitgehen auf eure Tour. Ich habe alles, was ich brauche. Auf jeden Fall. Aber hallo. Für was ist das? Willem heeft allemaal mooie vrouwen geregeld. Ja, ik heb een paar mannen geregeld.
Wel geteld 4. Het belooft een zware nacht te worden. Dat is ook echt wel uit. Proost! Ja, proost! Wij gaan nu naar de volgende kroeg. Dat is een whisky stand. Ja, Lanta, very special. Een hele speciaal. Nou, zo'n whiskietje sla ik niet af. Maar dit is ook goeie. Maar ik drink niet om te drinken. Ik drink omdat ik de smaak lekker vind. Want een goed wijntje, whisky of een cognacje. Ja. En een biertje, een koud biertje op het terrasje vind ik ook lekker. Maar 1. Ik vind tegenpol van deze wat dat betreft. Een beetje wel, ja. Ik ben ook helemaal niet. Ik ben ook een beetje rustiger dan deze. Ik drink alleen maar deze, omdat ik hem lekker vind. En dat is eigenlijk ook het enige. Ja, een biertje vond ik ook lekker. Maar ik doe dit voor jullie. Ik doe dit niet gewoon voor mezelf. Ik doe dit voor jullie. Hoe voel je je? Hoe wil je? Prima. Ja? Echt wel. Is het leuk? Ja, we beginnen maar net. Zeg maar die lamzak van Rapal, die moet nog binnen zo, maar ik snap dat nooit. Ik ben de enige die na concerten veel op stap gaat. Ja. En ook soms wel, want het is 6, 7 uur 's morgens en zo, ook in Groningen en zo. En ik vraag de jongens, ga je mee op stap? Nee, gewoon op bed en zo, allemaal oude zak. Terwijl ik de oudste ben. De minste jongen. Dat is ook goed gezegd, de minste jongen. Hey, we zijn beland bij de mainstand. Het is lekker vroeg en we hebben een biertje gehad, we hebben een whiskytje gehad. En nu? Ja, ik heb een keer nog niet eens op, maar we gaan gewoon naar de mainstand. Oh shit. Daar zat nog wat in. Ik heb met mijn meisje gepraat, die komt uit Slovenië. Die is speciaal voor Rapal gekomen. Ze kennen ons via internet. Ze heeft het tijd genomen familie in Duitsland te bezoeken en om ons te zien. Er komen mensen ook uit, we hebben gehad uit Mexico die een hele NPS hebben meegemaakt. Ook om ons te zien. Maar niet alleen om ons te zien, ook Statie Mars en fans over de hele wereld die dan speciaal, omdat ze de bands kennen via internet. En dan gewoon ergens uit, weet ik veel waar ter wereld, hierheen komen om dat mee te maken. David heeft vandaag al verteld dat we geen probleem hadden dat we elkaar terug konden vinden. Ja. En daar zijn we de camping. Ja. En ik stond hier en ik had een vuurpijl in de lucht. Was David daar vuurwerk afschieten en zei, hier ben ik. Hij heeft enorm zijn donder gekregen dat hij het heeft gedaan. Ja? Van de organisatie, dat is natuurlijk verboden zoiets. Maar degene die heeft meegeholpen om het vuurwerk uit te steken was een politieagent. Echt? David stond had weer aansteken bij zich. Er stond een man naast hem en zei, heb je een vuurtje voor mij? Ik moet even een vuurpijl afschieten. En dat was een agent. Heeft hem wel meegeholpen. Mooi hoor. Nee, nog. Nee. Ik word ontvoerd geloof ik. Ik weet helemaal niet of ik dit wel wil. Ik ga Diep ook overhalen. Als ik hem moet, gaat Diep ook. Diep? Heb jij... Zit er zo op camera? Oh, neem hem terug hoor. Heb jij even het tattoo op je kont laten zetten? Heb jij een tatoeage op je kont? Nee. Hij wil dat wij dat doen. Ik vind als ik moet, dan moet jij ook. Maar als jij niet gaat, dan hoef ik ook niet. Nou, dat hoef je niet. Dat scheelt dat even ook niet. Huh? Dat kan echt niet. Ik heb zulke mooie billen. Dan kan je niet, dan kan je geen tatoeage op. Maar dan knapt die lens op. Dat is zonde. Dat is zonde wat binnen. Nee, dat doe ik niet. Nou ja, dan gaat de ovenzet er weer uit. Ja? Ja, prachtig. Ja, ja volgende. Ja, kom. Oh, die eerst. Je kan naar Paul hier, een andere pen. Oké. Ja, ik kom hier maar even met die camera. Ja. Volgens mij is het gewoon leuk Hey, maar nou komt een verrassing. Ja, ik ben er klaar. Jullie krijgen natuurlijk allemaal in op jullie kont. Ja. Jij bent nu aan de beurt. Nee. Blijf op mijn tand af, joh. Je moet hebben allemaal gedaan. Moet. Ja. Gaat ie hoor. Hij ligt er. Ja, fuck.
Ja, als je meegaat met rappooien, dan moet je dit soort dingen doen. Dat heb ik al lang gemerkt. Ja, het hoort erbij. And young money plays where the sun shines all over the floor. Where me and I still love will never meet again. On the bunny bank alone. Sail down the high road, I take the low road. I'll be in Scotland for you. Where me and my true love will never meet again. On the bunny bank of the Lowland. 'Twas there where we parted by young shady bend, on a steep side of the Lowland. But in the Papa Hill, oh, the healing hills you feel, and the moon coming out in the gloaming. Sail, take the high road, and I take the low road. I'll be in Scotland for you, but me and my true love will never meet again. On the bunny banks of the Lowland, where the river is singing and the wildflowers spring, while in sunshine the waters are sleeping. But his broken-hearted tends the second spring again, and the weevil might cease in the greeting. Say, you'll take the high road, and I take the low road. I'll be in Scotland for you, but me and my true love will never meet again. On the bunny banks of the Lowland. I don't know, you can see changes that have come over me these last days. Been afraid that I might drift away. So I'm telling stories, singing songs, made me think about where I come from. It's the reason why I seem so far away today. Let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you've been calling me, well I know you're wrong. If I will become a stranger, you know that will make me more than sad. Caledonia, you've been everything I ever had.